We zijn bij Boland in Blijswijk, in ons nieuwe hoofdkantoor met een nieuw magazijn. Boland is een bedrijf wat gespecialiseerd is in feestartikelen. We importeren dat vanuit de hele wereld richting Europa. En dan komt het hier in het magazijn en vanuit dit magazijn en kantoor verdistribueren we dat weer naar alle klanten door heel Europa. Op dit moment ook het Midden-Oosten en ook Noord-Afrika. Boland heeft in 2008 gekozen voor wholesale. In dat jaar hebben we meerdere ERP-pakketten vergeleken. En wholesale was het meest flexibele met maatwerk en daardoor was de bedrijfsvoering voor Boland hetzelfde. En andere ERP-pakketten die bepaalden eigenlijk de bedrijfsvoering en daarom is wholesale als ERP-pakket naar voren gekomen in 2008. We maken gebruik van API's en de voordelen hiervan zijn is dat de data-informatie naar derde softwarepakketten veel uitgebreider is, veel betrouwbaarder en waardoor dat ook veel prettiger en stabieler werkt. En ja, voor de totale bedrijfsvoering is dat een toegevoegde waarde, dus vandaar dat we gebruik maken van veel API's. We maken gebruik van voice picking. Dit is een picksysteem wat gebruikt wordt in ons magazijn. Dus de orders worden daarmee verwerkt, worden klaargezet op een pallet. Het geeft de mensen, die hebben beide handen vrij, dus niet meer het papieren werk. Ze hoeven ook niet met een scanner te werken, wat dus heel erg vertragend is. Het is een stukje veiligheid, het is heel nauwkeurig. Ze krijgen de locatie door op een headset. Daar staat een controlegetal, dat moet die medewerker moet dat opnoemen. En dan krijgt hij te horen hoeveel collie die moet pakken en dan kan hij naar de volgende locatie doorrijden. Erg nauwkeurig, weinig voorraadverschillen en weinig bankers bij leveringen. Dus met voice picking zijn we heel erg blij en daarom hebben we ervoor gekozen. We ervaren wholesale als platform als perfect. Het is een database waar we allerlei gegevens uit kunnen halen. Intern kunnen we procedures vastleggen, zodat iedereen zijn werk van elkaar over kan nemen. En dat is tegen deze tijd toch belangrijk voor groei. En dat werkt perfect in wholesale. De toekomst voor Boland heeft zeker het een en ander in petto op automatiseringsgebied. Er hangt natuurlijk een groot spook boven ons allemaal, dat heet het AI. En ja, wij zijn ook aan het onderzoeken van wat heeft dat voor gevolgen voor Boland. Maar ook wat voor gevolgen heeft dat voor Carriage. Hoe gaat Carriage hiermee om? Ja, dat is wel een groot vraagteken voor de toekomst wat ons zeker bezighoudt.